Kutzooi. Ik ging ook lekker op die slicks. Vol die slicks, heerlijk. Ja, kutzooi. Godverdomme. Alleen daarvoor. Ja, voor die Ascona ofzo. Ja, ik weet, ik heb er maar twee zien staan. Ja, Ascona, ja, die andere stond gewoon safe, die moet je gewoon voortduwen. Hè? Die andere moet je gewoon voortduwen, die Skoda. Ja, maar ik dacht dat ze allebei die Ascona, dat ze allebei buiten langs de auto stonden, dat rijdt niks aan de hand. Nee, was. Nee, hier was ook niks op te zien. Ja, nou. Ja, nou, nou, wel, ja. Nou, hij met dat ding gestaan. Kut. Dat doen ze alleen maar als er een ernstig ongeluk is gebeurd. Ja. Een boom is een boom. Ik bedoel, ja, en die auto ligt al goed. Hallo, ambulance op Sint Oederode. Ja, Dijnen is er afgegaan. Dijnen? Mooi, zou ik straks niet voorbij openen? Wou die ons inhalen of waar? Die zat tussen ons in. Wij zagen allemaal het blauwe licht aan. Ja, dus straks, wij hebben hem de eerste keer voorbij gelaten. Iets te lang naar zijn zin. Maar het was natuurlijk aan pushen. Dus ja, maar hij kwam er niet voorbij. Waar was dat dan? Wij trokken uit de bocht elke weg. Spoordonk. Van Dijnen eraf. Ambulance. Man. Nee. Een beetje een homootje, dan gaan we. Ah, bloed aan mijn kant! En waar je maar in. Ik ga wel aan de kant, ik ga niet afremmen. Als je snel genoeg is, moet je erin. Die lange slinger. Nee, kwam je op een gegeven moment voorbij. Ja, we hebben hem erbij gelaten. Ja, dat is rot, want je moet een serieus stuk sneller zijn. Hè? Ja. Wij gingen er straks aan de kant en dan kwam je gewoon helemaal niet. Nee. Duurde veel te lang. Ja, en dan voor je gevoel duurde je gewoon 10 seconden. Wij gingen, weet je, elke de bocht uit, dan trokken wij weg van hem. Ja, jullie hebben veel meer vermogen. Ja, maar dat is een turbo. Hij heeft een turbo. Dat is 1600 turbo. Ja, die moet jongen, die moet ook. Hij heeft 200. Alleen die stukken waar het heel hard ging. Ja, dat waren hem kwijt natuurlijk, ging hij. Ja. Dat ging hij in een keer, maar. Ja, dit zien jullie nog wel de hele tijd blauw, want dat vond ik al zo irritant. En toen waren we die auto's. Je moet gewoon er niet op kijken. Ik weet niet waar je kijkt, eigenlijk niet op het ding. Toen waren die auto's voorbij in één keer deelnemers oké. Okay. Ik zei ja, die moet wij zouden die al achter. Hey, ja, stond dat er? Hadden wij dan moeten stoppen? Nee, Ascona niet. Eigenlijk moeten wij stoppen, of niet? Wij waren. Als je eerst de weg nog stoppen. Ja, maar die Marshall. Ja, maar wij zijn die eerste, dat is dingers. Nee, maar allemaal geen vraag volgens mij. Ik heb wel de rest nooit eerst eerste gereden. Eerst is Buismand volgens mij, maar die moet dan wel stoppen. Die is eerste. Maar Helwig is toch eerst? Nee, maar waar is die R3 dan? Waar is voor Bex? Want die kwam. Bex die was. Die was eerst. Die was. Die stond helaas afgegaan. Die stond helaas afgegaan. Die was ook een pot volgens mij. Die stond helaas afgegaan. Ja, dat moet ik wel, die had ik een turbo ook. Ja, precies. Maar mooi, sliks. Ja. Maar ja, ik moet me zo zien, Harold. Ja, was er niet heftig daar in Strijpskamp? Nee, ging goed. Ging goed. Ja. Ja. Hoe ging het daar dan? Straks nog een keer of niet? Maar, Nee. Weet je wat het is, Harold? Die tijd die je in de ogen had, die hebben we hier al niet. Maar er is er toch weer in de voor ons weg. Ja, dat heb ik gezegd, hè? Die ging niet pakken. Ja, dus, maar weet je waar nou het finest is? Als jij. Wie ging je pakken? Waar jullie ons pakken? Tijden rijden, ons. En dan ga je starten als tweede. Ja, ik weet niet waar wij staan. Of ooit nog later, dan krijg je dus de snelste tijd in die laatste overeenkomst. Ja. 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 Ja, of ze doen, als de tweede proef is, pakken ze jouw vorige proef. Als de tweede proef is, pakken ze vaak de gegeven van de eerste proef. Hadden wij vorig jaar. En dan is er inderdaad eentje meer. Nou, we zijn wel.
stond hadden we vorig jaar, want zijn we erover discussie gegaan, want toen hadden we hier de eerste keer de 14e tijd. En toen kregen we de tweede keer iets van de 28e tijd of zo, toen het de vlag was. Oh, oh. Hij stond gewoon rechtdoor, Lemmy stond gewoon aan de zijkant. Die R5 die stond dan ook al mee. Ja, nee, zo, op zo'n manier. Er was er niks aan met die R5, dat stond er goed aan. Nee. Ja, maar die R5 is ook niet aan. Kijk, en bij die Ascona ook, er was gewoon die. Die rechts twee ongeacht en dan weer links en dan weer rechts. Maar bij die Ascona stond gewoon bam, stille gele vlag, dus er is niks aan het handje hoor. Bij die Ascona was gewoon stil, de vlag, gele vlag was stil. Ja, nee, jongen, ik heb geen gele vlag gezien. Ja, maar je had hem gewoon stil, hè? Je moet dat zeggen, jongen, want ik zie er allemaal niet. Dat zeg ik, maar jij luistert. Goed, gas erop. Hé, hey, hang die nou op die deur? Hang die nou op die deur? Oh, dan moet, sluit hij dan nog wel? Harold, hij hangt op de deur. Bel de verzekering, kijk eens of hij nog sluit. Ja, dan zal hij wel knikken. Ja, misschien sluit hij nou eindelijk een keer. Ja, dan moeten we hem opvaten, hè? Dan moeten we hem opvaten. Ja, maar ik heb ondertussen nog niet. Onze auto is helemaal niet krom. Sorry jongens, ik zat in de deur. Ik wil een kabeltje hier wat. Ik denk dat je nog afgesteld moet worden vanuit de fabriek nog. Zullen we dat ook doen op de manier zoals we dat vroeger doen dan? Met een naam erop, hè? Ik zou gewoon een mailtje sturen of geen garantie. Ja. Dat ding is, hoe heet hem ook weer? Otto Cadet. Ja, we doen het nog een keer. We staan gewoon met z'n vieren tegelijkertijd. Ik ga ons even spelen. Ja, het is jammer, maar het hoort erbij bij het spelletje. Hè? Ja. Toch wel eens een beetje veiligheidsoverhaal. Als wij zelf staan, dan willen we ook. Maar als jullie nou zien, kijk hij nou op de dingen af en toe? Ja, hij reageerde niet, hij werkte nog niet. Wel de gele vlag, weet je, als ze in willen halen, wel, hè, dat hebben we al een keer gehad. Nee. Hij is net pas aangegaan toen hier die vent met een of ander apparaat stond. Ja. Toen ging hij aan. Die? Ik denk, het staat een vent met een rode vlag. Ik denk, ik word gedisqualificeerd. Ik heb iets verkeerd gedaan. Haal hem maar uit. Ja, hij was het. Thank you.